Bye. Hey, nu lidt. Hartstikke. Ik ga naar de kop bij de zee, joh. Dit gaat met dat. Ik heb nog gelijk de bed in. Hartstikke watsie, lekker dik. Ik denk dat op dit moment 2 koffie wel. Hartstikke idee. What the fuck, is groot ook, vriend? Ja, dit is echt slim. Ik dacht al, dit is geen snoekbaars. Ja, die ga ik winnen! Wow, die was fucking groot, vriend! Jammer! Lekker dik! Yes! Zijn eerste Zweedse snoek. 2 meter, maar
Die komt er wel. Lekker.